In opdracht van de gemeente Noord-East-Friesland wordt er in Kalmersweg het werken aan het opknappen van een dik. We zijn met een reconstructie van de sparrenbijen aan de gang. Dat houdt in dat we connectie graven moeten. Die vullen we om met puin. Daar komt een nieuwe rabatstrook wordt er later op straat. Het asfalt wordt profielvreesd en daar wordt later weer een nieuwe laag asfalt op omgebracht. En we gaan nog wat reparatie onder de riool, dat moeten we nog doen. En de zitten rioolputten, die moeten we vervangen door nieuwe putten rond, zeg maar. Die weide is laatste jaar niks meer aan gebeurd. Er voelen gaten in. En dan zijn we knappen deze hele weide op. De wei is nu 4 meter breed, asfaltwei, en die maakt nu 4,50 meter. En dan komen we weer zitten van de wei, komt daar een molkwater. En jongen, de molkwater komt aan de ene kant, dan komt een rabatstrook en aan de andere kant komt een parkeerstrook. We hebben eerst onderzocht dat het ruil weer goed weer. Want dat meer westwegen we dat mijn naam, maar dat is zodanig goed, nog wel de kenzaars van binnen, dat is de lijnen nemen ze dat, kunnen ze wel herstellen. Dus dat ruil doen we nog net volgen. We hadden in tijd, deze maand oktober, dan hoop ik dat de reconstructie zeg maar, van de riool en de putten weer op hoogte binnen en een nieuwe laag asfalt. En dan zo'n beetje begin november beginnen we met het aanbrengen van de bestrating. Ik schat in, hing het van waar af, maar dat we zeg maar, eind november, dat we dan heel eind binnen zeg maar, met het werk, dat het dan eens wel opleveren werk kan.